even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet je van harte welkom. Ik ben vandaag bij het VAT. Er zijn heel veel dingen die nu, of ja, dit jaar tegemoet komen en zij is dus deel daarvan. Maar goed, hoe gaat het met u? Met mij gaat het uitsteken. En mogen we je naam alsjeblieft weten? Ja, sowieso. Aangenaamd Ellensburg Eliza. Maar de meeste mensen kennen me als Ellie. En Ellie, oké. Wie is Ellie en ga jij tenminste nog naar school? Nou, wie is Ellie? Zo'n dingenvraag, weet je. Zo'n ingewikkelde vraag. Ja, ik ben naar school gaande. Dat is zo. Ellie is ik kan zeggen, niet independent, maar ik doe mijn dingen echt zelf. Ik ben vooruitstrevend. Zelfstandig kan je ook zeggen, maar nog steeds woon ik met mijn ouders. Ik ben altijd er bezig bij. Ik ben heen en weer overal dingen bezig te doen. That's Ellie. She moves. That's Ellie. En er is ook een beurs die dus momenteel on the way is. En zou je ons daarover wat informatie kunnen geven? Waar het gehouden zal worden en wat allemaal te vinden is in zo'n beurs? De beurs, ik weet niet als de kijkers bekend waren met de mini-ICT-beurs die 21 en 22 februari 2025 was gehouden in Ballroom Prins. Om en bij zo'n type beurs wordt weer gehouden op het Lyceum, Lyceum 1, van 11 tot 13 april. Om jonge studenten te accommoderen met wat er allemaal speelt binnen de IT-field. Ja. Oké, is het dus alleen voor schoolgaande van Lyceum of kan er ieder dus daar gaan? De beurs is eigenlijk voor anyone, everyone, dus echt voor iedereen. Het hoeft niet speciaal als de studenten van Lyceum te zijn of gewoon student. Het is gewoon voor iedereen, dus iedereen is gewoon welkom. Oké, en in zo'n ICT-beurs, wat kunnen we verwachten? Want de meeste mensen denken ICT, oké, we denken aan apps, websites. Maar wat als iemand naar iets, ja, bijvoorbeeld het maken van laptops of zulke dingen zoekt. Is dat ook te vinden daar? Nou, ik weet niet van andere bedrijven. Het bedrijf die ik ga supporten is Creative Tech Hub Caribbean. Dat is bevestigd. Pizza Hut Zuid, boven, daar zijn ze bevestigd. Wij helpen ze met hun promo en ik ben natuurlijk ook daarbij. Bij dit bedrijf kan je eigenlijk, als je lack of ICT skills hebt, kan je daar ontwikkelen, developen. Het is eigenlijk een company, dus een bedrijf die je skills laat opbouwen. En wij kunnen dat allemaal voortdoen tijdens deze beurs. Maar wat we ook doen is kijken hoe ver jouw talent, hoe ver dit kan schoppen binnen de IT-field. Dus IT is niet alleen om laptops bouwen of software. Het is any other thing. Alles dat te maken heeft met ICT. Bijvoorbeeld YouTuber, hoe kan je editen. Weet je, dat alles speelt ICT. Dus van alles kan je gewoon leren. Alles kan je gewoon meemaken. Dus dat is bij het bedrijf waar ik ga promoten. Die ik ga helpen promoten. Ik weet niet welke andere bedrijven daar gaan zijn. Want ik ben ook niet op de hoogte. Maar het zijn best wel bekende bedrijven, snap je? Dus je hebt het daarnet gehad over bedrijven. Dus er gaan ook meerdere bedrijven daar zijn om hun producten dus te promoten. Ja, dat klopt. Welke bedrijven, zoals ik zei, weet ik niet. Maar er zijn best wel veel bedrijven. Nou, niet veel, ja. Maar toch wel bedrijven. Is er een kosten eraan verbonden om van zo'n beurs te kunnen genieten? De toegang is geheel gratis, heb ik vernomen. Helemaal gratis, zoals... volgens mij wordt er ook een registratielink gezet, maar de vorige keer was die volgens mij wel gratis, ja. Okay. En is er een leeftijd aan verbonden? Nee, helemaal geen leeftijd. Zoals ik zei, iedereen is gewoon welkom. Maakt niet uit hoe oud je bent gewoon welkom om alle informatie die je zoekt te krijgen. Okay. En trouwens, je hebt daar net ook over gehad dat je ook kennis hebt van al die tech problemen en zo, software. En jij zelf, wat doe jij zelf wat betreft
het ICT-gedeelte? Ik ben bezig af te ronden als softwareontwikkelaar. Ja. En daarnaast ben ik ook bezig met projectmanagement. En ja, dat is allemaal wat ik doe. Software, meer AI bezig zijn, implementeren. Daarnaast ook content creëren, snap je? Dus ik focus me meer op het afronden van softwareontwikkeling, projectmanagement. En daarna zullen we kijken hoe we verder kunnen ontwikkelen. En ieder geeft aan dat ICT de future is van morgen. Maar denk je dat ICT een land kan veranderen? Nou, Als je kijkt naar Suriname bijvoorbeeld. Hoe zal ICT Suriname bevoordelen? nou, it depends hoor. Want als ik nu kijk naar AI wordt zo groot, zo sterk. Ik zou zeggen 50-50. Kan AI ons een positive thing doen in Suriname? But 50-50, aan de andere 50-50 zeg ik van nee. Want we moeten eigenlijk op onze hoede zijn met AI. Want AI is, je moet AI niet gebruiken van like, het moet je leven overnemen. Nee, dat moeten we niet doen. AI is als een hond, een puppy moet je het zien. Je weet, je laat een puppy opgroeien, weet je, van kleins af tot en met een hond worden en zo. AI, als je informatie prompt in AI, bijvoorbeeld ChatGPT, weet wat je AI stelt, welke vragen je stelt, wat je allemaal zegt tegen AI. Omdat AI, het moet niet lijken dat het jou dom maakt, want de meeste mensen gebruiken ChatGPT omtrent verslagen, ik snap het, verslagen of sommen maken of anything, problemen oplossen. Wanneer je dat echt niet kan, dan pas kan je AI gebruiken. Maar niet dat je zegt van ik moet een sollicitatiebrief opstellen. AI maakt het voor me. It doesn't work. AI kan misschien confidentiële informaties van jou hebben waarbij je daarvoor had geprompt. En het kan het against you gebruiken, dus tegen jou gebruiken. Ik zeg het altijd tegen mensen. AI is a good thing, but it's also a bad thing. Want weet wat je AI vraagt. Laat AI jouw leven niet overnemen. Just know you are teaching AI. Not AI is learning you or teaching you. Dus AI is gewoon een puppy voor je. Is je pet, is je kleine puppy, is je hamster, whatever you can call it, dat is AI voor je. Maar niet dat het is van like, ik geef je opdracht, jij bent een slaaf en AI is je basha. Precies zo zeker. Dus daarom zei ik tegen de mensen, voorzichtig met AI, dat nu gaande is. Je gaf daar net aan dat AI je informatie tegen jou kan gebruiken. In welke vorm? Bijvoorbeeld, zoals ik eerder had aangehaald, sollicitatiebrieven opstellen. En je zet al je informatie, je geboortedatum, al je persoonlijke gegevens, weet je. En AI slaat dat alles op. Want als ik misschien vandaag bijvoorbeeld zeg van AI stel zoiets op voor me, een verslag met mijn naam en zo, oké. En daarna de volgende dag stel ik AI een vraag, stel een sollicitatiegesprek voor me, een sollicitatiebrief voor me op. Je kan zien dat AI letterlijk je naam en alles van je gewoon prompt, because it knows who you are, wat al je gegevens zijn opgeslagen. Dus daarom zeg ik altijd, be careful with AI. It's scherp, it's smart, but just be careful. Okay. Goed, nee, dan hebben we dat begrepen. En als we kijken, ICT, mooi. Maar is ICT wel een groot ding in Suriname? Want dus de meeste jongeren kijken nu naar een andere baan. Maar we zien minder van ICT. Denk je dat ICT dus na deze beurs kan groeien? Nou, er zijn zoveel beurzen die worden gehouden. Bijvoorbeeld CEGOS, die elk jaar wordt gehouden in Suriname. Dat wordt in Torarica gehouden. Er zijn niet alleen ICT-beurzen, dus ICT-bedrijven daarin. Er zijn ook heel wat bedrijven. Maar ik denk dat onze jongeren niet genoeg geïnformeerd zijn of niet genoeg informatie hebben omtrent het vakgebied ICT. Want wat ik vaker heb opgemerkt is als studenten willen weten over ICT binnen een soort traject binnen de IT, dan wordt informatie zo verkeerd naar ze gebracht. Stel ik wil bijvoorbeeld data security bestuderen en dan lopen ze de route van HAVO 3 of Lyceum 1 waarbij je dat alles op natin kan leren en dan ga je verder developen. Dus ik vind dat de informatie qua IT een beetje vervaagd naar onze studenten toe. Goed, oké. Dan was dat ook een goed antwoord. Want de meeste mensen gebruiken AI voor kleine dingen, sommetjes berekenen. Inderdaad, waar. Wat vindt u van AI die verkeerd wordt gebruikt in politieke partijen? Want we zien dat ze gewoon een foto pakken van iemand en dan zetten ze iets erbij of zo. Maar hoe kan je dit dan bestrijden? Nou, kijk, bij de meeste mensen
nou, ik zou zeggen de IT-professionals weten wanneer AI wordt gebruikt. Maar een niet-IT-professional is een beetje moeilijk om te overtuigen van dat is met AI gebruikt. Bijvoorbeeld een verslag opstellen, je zei net politieke partijen. Ik zou zeggen, verslagen, je hoort het gewoon aan de zinsconstructie dat het niet bij zo'n persoon past. Bijvoorbeeld met Hoog-Nederlands stel je een brief op, een verslag op met wat je allemaal hebt meegemaakt de jaren daarvoor of zo. Dan lees je zo een brief op en ik hoor aan je stemvolume en de zinsconstructie dat zo een type verslag niet bij jou past. Dus zo weten we dat je AI hebt gebruikt. Maar qua foto's kan het soms een beetje moeilijk te beschrijven zijn, want everybody uses AI. Dus dat kan een beetje moeilijk zijn, maar qua verslagen, scripts en zo, dat weten we wel dat het AI is. Zinsconstructie. Oké. En tenslotte, heb je een boodschap naar de jongeren toe? Die misschien in de toekomst iets binnen de IT willen doen? ICT. Zo, ik heb zoveel boodschappen gegeven aan jongeren. Maar een van mijn main boodschappen zijn... als iemand je zegt van dat IT niet geschikt voor jou is of een desbetreffende vakgebied. Ik zou je adviseren om de persoon juist te zeggen van oké, dat zeg jij. Maar je hoeft die persoon helemaal geen antwoord te geven. Aan het eind van de rit zal je die persoon bewijzen dat je het toch hebt gehaald en daarnaast ook juist beter hebt gepresteerd. Omdat heel wat mensen, sommige mensen gunnen elkaar niet en onderschatten heel wat mensen, wat echt erg is. En eigenlijk moet je het gewoon op een harde les, je moet het gewoon hard leren. Dus ik zeg gewoon, als je iets wilt doen, doe het gewoon voor jezelf. En laat niemand je gewoon iets anders zeggen. Just show them twice as hard that you can. Goed, kijkers, u heeft het gehoord. Dat was Ellie. En mag ik je familienaam nogmaals, Ellie? Ellensburg. Dat was Ellie Ellensburg. Ik wens je succes natuurlijk in de ICT-wereld en ook succes met je bedrijf waar je werkt richting de beurs toe heen. Dankjewel. Kijkers, Krishna van Kulturu TV. Ik wens u een fijne dag verder en ook een fijne kijkplezier. Die vriend die route door Robaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos como sabe kisi. Fu encontre Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga di vriend route familie. Die vriend die route familie. Bas Berg en vriend Nanga Warimbo Crioro. In loop 3 uur Bacadina. Surinaamse keuken aanwezig. Juan Sabi van Atoridis e Gomorovara. Buy je kaarten online voor maar €23. Of eventechshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670. En aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor baka Juno. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025.
Vaar en zwing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Bootfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.